Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. In deze video ga ik iets doen waar ik gewoon zelf heel erg naar uitkijk. En het is ook zeker nodig. Over, even denken, niet eens anderhalf week ga ik op vakantie naar Creta samen met mijn moeder en mijn broertje. Ik neem hem mee en ik ga me hiervoor klaarmaken. En ik heb een paar dingen op het lijstje dat ik heel graag wil doen voordat we weggaan. Nou is het wel zo dat we vandaag middenin zitten dat Nederland rood kan worden. En ik stress van hier te Tokio heb omdat ik bang ben dat het gewoon fout gaat. En als we mogen dat ik bang ben dat we dingen vergeten waardoor we niet mee kunnen, weet ik het allemaal. En als deze video online staat, gaan we waarschijnlijk al bijna terug als ik er even over nadenk. Dus mijn stress is hoog, maar we gaan er gewoon even vanuit dat het allemaal goed komt. Dus ik wil me gewoon helemaal klaarmaken met jullie voor de vakantie. En dit ga ik in de komende week doen. Want zoals jullie nu zien, zie ik gewoon echt niet uit. Ik heb geen make-up op, mijn haar ziet er niet uit. En verder wil ik mijn nagels laten doen. Ik ga mijn wimpers voor het eerst ook laten doen. Ik ga ze alleen laten liften en verven. Ik wil dus geen neppe dingen, want daar heb ik allemaal geen zin in. Ik wilde eerst mijn wenkbrauw ook laten doen, maar dat ga ik gewoon lekker zelf doen. En natuurlijk moeten er een paar dingen gehaald worden voor de vakantie, maar daar ga ik jullie allemaal in meenemen. Het is een paar dagen later en ik ga naar mijn eerste afspraak toe en dat is voor mijn wimpers. Ik ga ze laten liften en verven. Want ik hoop dat ze er dan beter uitzien, dat ik niet zoveel mascara meer hoef op te doen. Eigenlijk helemaal niet meer. Dus dat zou fijn zijn. Dus ik ga er nu heen. Ik ga eerst even laten zien hoe mijn wimpers er zo uitzien. Als ik dus geen mascara op heb, lijkt het echt alsof ik geen wimpers heb. Zo zien ze er nu uit. Let alsjeblieft niet op mijn huid, want die is echt super slecht. Maar ik heb dus ook helemaal geen make-up op gedaan. Want ik dacht, ja, waarom zou ik dat doen? Maar mijn wimpers zijn echt, ja, best wel recht ook. Dus let's go! Ik was even te vroeg, dus ik moest mijn tijd even benutten. Dus ik ben even naar de H&M gegaan en ik heb ook nog wat gehaald ook. Dus oké, als eerst mijn water. Ik heb dit korte broekje gevonden. Ik ben echt, ik vind korte broeken kopen verschrikkelijk. Broeken in het algemeen trouwens. Maar ik ging hem toch passen en hij zat eigenlijk best wel leuk. Dus ik heb deze gekocht. Ik heb nog een kort broekje gekocht, want ik vind het dus heel erg fijn om losse broekjes te hebben in plaats van te veel spijker. Helemaal als in de zomer plakbenen. Dus ik heb deze, die zat ook wel heel erg leuk. En ik heb hakjes gekocht. Ik heb ze wel gepast, ze passen wel. Maar er zat niet echt een spiegel waar ik kon kijken of ik ze leuk vond staan. Dus ik heb ze wel gekocht. Maar als ze niet leuk zijn, dan doe ik ze gewoon terug. Deze. Die vond ik ook wel leuk. En ze waren echt maar 15 euro of zo. Dus ja, dat was hem weer. Ik ben inmiddels terug van mijn afspraak. En ik zal even mijn bril afdoen, want dan kan je het beter zien. Zo zijn ze geworden. En ik vind ze heel mooi. Ze lijken nu nog heel erg alsof ze nat zijn door de spul. Maar ik mag ze dus 24 uur niet nat maken. En ik weet nog van mijn wenkbrauwen dat dat echt een uitdaging wordt. Helemaal omdat ik in de ochtend sport. En dan hoor je toch wel je gezicht wassen. Ik heb ze laten liften en verven. Dus
We zijn weer een paar dagen later. En het vorige beeld dat jullie zagen was mij tijdens sporten. Ik dacht, dat doe ik er gewoon in. Omdat de afgelopen weken heb ik natuurlijk gewoon gesport. En dat doe je voornamelijk, heb ik in ieder geval gedaan. Omdat ik coronakilo's had. En ik doe even de deur open, want het is echt bizar warm hier. In ieder geval, dat moest ze gewoon weer vanaf. En ik ben nu gewoon weer terug eigenlijk waar ik vorig jaar was. Maar dat hoort toch wel een soort van bij de zomer preppings dingen. Dus ik dacht, dat laat ik ook gewoon zien. Het was niet mijn beste dag, want ik ben 2 dagen geleden verkouden geworden. Ja, ik heb een test gedaan. Dus er is niks aan de hand. Maar ja, ik weet niet. Ik voelde me gewoon niet zo. En het was gewoon ook nog zwaar benen trainen. Dus ik heb mijn best gedaan. Maar ja, hè? Dat zat er ook gewoon. Het gaat niet altijd perfect. In ieder geval, ik zit dus nu in de auto. Want morgenochtend vertrekken we. Dus het is de laatste dag. En ik ga nu mijn nagels doen. Ik kom net terug van werk. Dus ik ben eigenlijk echt een beetje kapot. Maar ik ga mijn voeten en mijn handen gewoon doen. Dus ik heb er helemaal zin in. Maar we moeten nog even een stukje lopen. Dus we gaan er nu heen. Klaar met mijn nagels doen en dit zijn mijn handen geworden. Eigenlijk gewoon wit. Daarbinnen leek ze meer heel lichtblauw, bijna geen lichtblauw, een beetje tussenin. Maar ik heb het volgens mij vorig jaar deze kleur al gedaan en toen vond ik hem wel heel mooi. Dus vandaar dat ik soort van wel wist wat kwam. Ik heb dus geen acryl, ik heb echt alleen gel, want ik heb 2 weken vakantie en anders moet ik het eraf gaan halen en dat is gewoon zonde. Dus deze, hier ben ik heel blij mee. Mijn nagels waren van zichzelf wel langer. Maar deze 2 waren kort en toen heeft ze natuurlijk gewoon mooi geveld hoe het hoort. Dus ze zijn niet super lang, maar ik vind ze wel netjes. En mijn voeten, ook heel blij mee, maar die ga ik thuis laten zien, want ik heb schoenen aan. Dus ja. Ik ben nu een tijdje thuis, verder met mijn koffer aan het inpakken. Proteïne reep tussendoor. Maar ik dacht, ik heb jullie mijn teennagels nog helemaal niet laten zien. Wel haat ik mijn eigen voeten, echt verschrikkelijk. Ik weet niet waarom. Ik vind het gewoon. Ik hou er gewoon niet van om ze te filmen, foto's te maken, wat dan ook. Dus hierbij, voor degenen die ook niet van voeten houden, er komt voetbeeld. Kijk, ik heb voor deze kleur gekozen. Voor degenen die zich afvragen, even mijn proteïne neerleggen, wat dit is. Ik heb in januari een ongeluk gehad met mijn scooter. En dit zijn letterlijk littekens. Echt kapot lelijk. Maar ja, ik kan er niks aan doen. Dus let alsjeblieft niet op mijn voeten. Maar dit is de kleur. Lichtroze. En ik ben er echt heel blij mee. Ik vind de kleur zo mooi. En mijn handen die zijn gewoon wit. En ze zei dat dit wel in de zon een beetje wit kan worden. Maar dat vind ik niet erg. Het laatste wat ik aan mezelf ga doen voor vakantie is mijn wenkbrauwen. En dat wilde ik eigenlijk eerst ook laten doen. Maar ik kan niet alles laten doen. Dus ik ga het zelf doen. Ik heb het 1 keer eerder gedaan. Dus we gaan gewoon hopen dat het nu weer goed komt. We gaan mijn wenkbrauwen laten doen. Of we gaan mijn wenkbrauw doen. Eerst ga ik ze epileren. Ik ben echt niet zo heel goed in mijn vorm epileren. Ik heb liever dat anderen dat doen. Want ik heb altijd het idee dat het bij mij nooit helemaal goed is. Maar maakt niet uit. En daarna ga ik ze met dit kruidvat setje. Brow tattoos. Ga ik tatoeëren. Kleuren, hoe je het wil noemen. Dit is de taupe kleur. En dan hoef ik op vakantie nog van niet echt naar mijn wenkbrauwen over te kijken. Zelfs als mijn wimpers. Dus dat zou wat chill zijn. En in principe hoef ik dan eigenlijk bijna gewoon geen make-up op. Want dan hoef ik dus en geen mascara en geen wenkbrauwen. Dus ik ga ze gewoon doorborstelen. Dan ga ik ze epileren. En dan ga ik ze verven. En dat laat ik intrekken. Ik weet even niet hoe lang. Oh, het staat hier 20 minuten. Ik denk dat ik iets korter ga doen. Een kwartiertje of zo. En daarna ga ik ook met mijn snor epileren. Dat vind ik zo kut om te doen, maar het moet echt. Want ik heb het idee met make-up zie je hem juist zitten. Dus dat betekent gewoon dat hij er is.
Dus dat ga ik even doen. Oké, ze zitten er nou iets langer dan een kwartiertje op en de verpakking stond 20 minuten, dus we gaan ze er maar afhalen. Ze zijn ook wel droog. Het ziet er zo raar uit zo. Volgens mij kan ik het er zo aftrekken. Up. Oh. Oh. Het trekt ook geen haartjes mee in principe, dus dat is echt wel heel chill. Deze kant is best goed gelukt. Kijk. Chill. Deze is wel echt heel goed gelukt. Deze daarentegen was echt KUT om erop te doen, want hij was dikker dan die en dan weer... Ik weet niet, deze kreeg gewoon zijn vorm niet. Ik ben hier oprecht heel blij mee. Kijk nou. Ik moet zeggen, de vorige keer dat ik dat gedaan was ik er minder fan van. Maar nu? Dit is top. Dan hoef ik mijn wenkbrauwen niet te doen, wimpers niet te doen. Dit is echt toppie. Nou, in principe ben ik dus helemaal klaar voor Creta. Ik zie er nu niet prachtig uit. Ik heb mijn haar niet gewassen. Make-up hoeft dus niet echt meer. Ik heb gewoon een grote t-shirt aan. Maar ik moet zeggen dat we toch wel stap hebben gemaakt. Met de nagels, de wimpers, de wenkbrauwen. Mijn voeten niet te vergeten. Ik ben helemaal klaar voor Creta. We vliegen morgenochtend vroeg. Dus ik ga gewoon deze video die jullie nu kijken helemaal klaarmaken en alles. Maar dat komt helemaal goed. Natuurlijk ga ik Creta filmen. Ik komt geen weekvlog online. Normaal gesproken heb ik maandag een weekvlog en vrijdag een losse video. Jullie kijken dit dus ook op vrijdag. Ik ben heel even aan het kijken of ik de Creta weekvlogs online ga zetten als ik terugkom. Dus de week na mijn vakantie eigenlijk. Of voor jullie eigenlijk vanaf aankomende week. Maar ik denk dat er 4 video's online gekomen. Dus ik moet nog even kijken of ik ze echt op maandag en vrijdag en dan weer maandag en vrijdag doe. Of dat ik gewoon 4 video's in 1 week stop. Laat vooral even hieronder weten wat jullie leuk zouden vinden of fijn vooral. En dan was dit het einde van de video. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Als je dat vond kan je een blauw duimpje omhoog doen. Je kan abonneren hieronder om meer van mij te zien. En dan zie ik je ook bij mijn volgende video weer. Doei doei!